Waarom doe je dat? Heerlijke trui! Een hele goede morgen allemaal! Het is woensdag en we beginnen de dag met de... Ratslag! We hebben het een paar keer niet meer gedaan. Nee, we zijn het gewoon met de vlog, maar zijn we het gewoon een keertje, één of twee keer zijn we het gewoon vergeten. Zo, ik ga even broodjes eten en maken en eten. En dan gaan Jo en ik straks richting de stad. We willen even naar wat winkeltjes en zo. You will see, yes. Zo, hebben wij weer, we konden echt nergens parkeerplek vinden. En net op die ene dag dat we de deur uit moeten, is het weer code oranje. Vorige keer code rood, nu weer code oranje. Windstoten. Kom, doorlopen. We zijn trouwens onderweg naar social influencers. We hebben een afspraak. En Jola die gaat gezellig even mee. Wanneer heb je voor het laatst gehuild? Ja, inderdaad. We zijn eventjes in de H&M. Het gesprekje is goed gegaan. En nu even kijken naar de winter sale. Ja. Kids, oh, hebben ze ook wel kids? Eerst even hier, ja? Even kijken naar de uitverkoop. Like it. Super leuk voor op de babykamer. We gaan naar min 1. Min 1 voor de kids. Tada. Zo, nou, Jola ook even bij de kinderen kijken. Jeetje, die is fel. Oh, wat een leuk pakje. Lekker warm. Het is voor een babytje. Ja. Dit broekje, is te leuk toch? Het duurt nog wel een jaartje voordat hij dat aan kan. We zijn nu even bij de Sarah. En misschien weten jullie nog dat we deze een keer hadden gezien voor Jola. Maar toen niet in haar maat. En nu is hij wel in haar maat. En ook nog afgeprijsd. 15 euro. Jola is weer babydingetjes aan het kijken. En? Ik ben een clown. Waarom doe je dat? Gekkie. Lekker een vitaaltje. Go. Ik wil ook, hè? Ja, deze is voor jou. Oh. Oké, zakjes tijd. En toen waren we wazig. Ja, hoi. Hi. Wij moeten heel lang lopen. Ja. Tussendoor moeten we best ook weer lopen. Ja, we gingen de auto van mijn moeder terugbrengen naar mijn moeder. Dus we moeten nu even... Ja, en alleen omdat zij die auto even wil, moeten wij de hele tijd lopen. Ja, nou ja. Goed. Dus wij gaan nu teruglopen naar de tram en met de bus terug naar huis. Nou, we zijn eindelijk thuis. Het duurde echt ongeveer 3 kwartier voordat de bus er was. Maar ja, we gaan eten nu. Lekker pasta. Of spaghetti. Spaghetti. Ja. Oh ja, we zouden nog even shoplokken wat we hebben gekocht vandaag. Dus Jola die doet hierbij even een modeshow van de eerste outfit van de H&M. En deze heb ik van de Bershka. Gewoon echt zo'n lekkere, oversized, heerlijke trui. En die was ook in de uitverkoop. Die was 20 euro. Lala. En dan hebben we natuurlijk ook voor de kleine man bij de H&M. 2 voor 10 euro. Kijk Bart. Ja, die had ik gezien. Super leuk, hè? En dit broekje is van de Zara. Hoe schattig is deze? Bart kijkt niet eens. Jawel, ik had hem al gezien. Dit is een andere. Ik had hem al gezien. Ik had hem laten zien. Zie je? Hoor je het van je dochter? Je wordt weer beschermd. Ja. De broek van de Zara. Die we hadden gezien. Maar niet in mijn maat was. En nu wel is Jola's broek. Zo, dit is mijn nieuwe trui. Hij zit echt heerlijk. Super leuk zo'n trui met buikje. Lekker.
ik wil normaal maken. Zo, even snel met deze camera. Ik ben echt mega lang bezig geweest met de Draw My Life video. En die moest morgenochtend om 6 uur online staan. Dus het is weer veel te laat geworden. Ik hoop trouwens dat jullie die video heel leuk vinden. Maar dat zal ik morgen wel zien in de reacties. Als je hem nog niet gezien hebt, ik zal hem hier ook nog even snel droppen. Voordat ik gedag zeg. En dan zeg ik nu echt gedag. En ik vraag jullie om te abonneren als je dat nog niet bent. Zeker even doen. Thank you. Bye bye. Good night. Rock that joint.